Bob Schepers viel hem heel prima waarom hij zijn stad ljouwt en bij zijn club Cambuur. Schepers wie altijd het grote talent, waard verkocht aan FC Utrecht, maar is nou op hierbasis waarom op het oude nest. En daar is er blied mee. Ja, ik heb hier wel gewoon, ik voel me hier gewoon fijn en veilig, misschien ook wel. En ik ben in de buurt van vrienden, familie. Ja, en het is gewoon, Leeuwarden is gewoon mijn stad. En ik weet niet, ik zeg niet dat ik de rest van mijn leven hier zal blijven, alleen op dit moment ben ik blij dat ik weer terug ben. Ex-trainer Dwight Lodewegens is wies met Schepers. Ja, en Bob is een jongen die gewoon echt heel veel kwaliteit heeft. In zijn snelheid, hij is links- en rechtsbenig. Schiet hem tegen RKC geloof ik met zijn linkerpoot erin. Kan net zo makkelijk vanaf rechts spelen. Het is ook een jongen die zichzelf veel druk oplegt van ik wil het ook hartstikke graag goed doen. Nou, dat is mooi natuurlijk. Hè. Moet je niet te veel druk opleggen. Gewoon veel plezier hebben. En hij heeft echt kwaliteit, die kan nog een heel eind doorgroeien. Doch slag het bij FC Utrecht net met het talent. Maar een mislering vindt Schepers het net. Nou, ik denk dat heel veel mensen dat wel zullen doen. Voor mezelf is het, ja, natuurlijk, ik had er ook meer van verwacht, maar ik ben wel een stuk betere voetballer geworden en sterker, denk ik, fysiek veel sterker. En, ja, volwassener ook, denk ik, in mijn, zowel binnen als buiten het veld. En ja, mislukking, ja, zullen heel veel mensen misschien zeggen, maar voor mij is het een wijze les geweest. Ik bij Cambuur is er nog geen basisplak, maar dat maakt het de Ljouwter nou nog net zo volle uit. Hij had het vertrouwen dat het gauw wel komt. Ja, ik weet dat die jongens die doen het gewoon goed en ja, zolang die het goed blijven doen, zullen zij denk ik erin blijven staan. Want de trainer doet het natuurlijk ook al maanden met hun. En, ja, ik heb nog geduld, maar volgend seizoen wil ik inderdaad dat het mijn jaar gaat worden ook.